De lichamen van de 3 vermiste Friezen in het Instwaterhuis in Zuid-Italië binnenvoen. De burgemeester van het plak Conversano had de fiens bevestigen. Nevens hem lijnen de slachtoffers nog op bed. De familie uit Woud zijn wie in Italië op familiebezieten. Door het huis van de man troffen waard door een gasexplosie. Dieven in Friesland liet je haar aandacht van koper naar leert verschoten hebben. Dit weekend waard 180 meter leert stellen op 4 plakken in Dokkum. De politie hield dit meer stellerij van leert. Mogelijk komt dat omdat het makkelijk te stellen is, wils koper hield dit beter beveiligen wordt. Van de morgen is in Staren de 30e editie van de Skuttervaarrace uiteenzet. Een race met onierstik door zielen, hutrennen en fietsen hoe de IJsselmar langs de Waardeilanden. Dus zowat 40 deelnemers krijgen ontsneun om weer om te komen in Staren. Ziekenhuis MCL tolereert geen smokende patiënten en beziekers meer bij de hartingang. Het ziekenhuis had haar smokebeleid onscherp omdat er een soort klachten nu kwamen. Boven dat leidde groen bij de ingang betierden bezaaid met peuken. Smokers moeten nog haar een sigaretje in een bushokje op het parkeerplak ontstekken. Vannacht stekt er een huddewien op die draait van het zuidesten naar het zuidwesten. Morgen een huddewien en op een nij buig. Met kans op tonger en wienstjetten en zo'n 18 graden.